allemaal. Wij gaan rijmen in verjaardagstaal. We vierden gisteren onze verjaardag in een volle zaal. Wat was dat dolle pret met veel kabaal. We smulden een lekkere taart en kregen een reuze grote verjaardag. Kaart! Cadeautjes uitpakken was een heel werk. Maar daarvan word je berensterk. We zongen en dansten op de leer. Het was echt een mega cool feest. Om iets voor middernacht deden onze voetjes zeer. We moesten gauw wat rusten, want na een paar minuten was het onze volgende verjaardag weer. Zometeen is ons volgende feestje al daar. Dus met rijden zijn we nu bijna klaar. Leuk zo'n gedicht. Een dag. Maar nog fijner is een dag waarop je op school snoepen mag. U vindt dit een goed idee? Breng dan volgende vrijdag voor ons ook een snoepje mee. Joepie, jee! Allemaal samen en zeg joepie, jee! Joepie, jee! Dus volgende week mogen wij van Giovanni nog eens voor 1 keer iets meebrengen wat we graag lusten en wat anders op school niet mag. Het gaat wel een leuk feestje worden, hè?